buikie. Buikie, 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 buikie. Hier, buikie, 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 buikie. Ja, ja. Atada. Sur mon poté. Quand il court, il fait bébé. Otro, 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 otro. Ada, ada, ada. Oh, galop, oh, galop, oh, galop, oh, galop, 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 galop. Ah, gaan ze nog weer naar daar? Dat broek omhoog. Ja, kijk. Wat is het? Nou, Ze zijn een beetje groot. ja, maar ze zijn te groot. Ja. Even de sokken. Em quay mặt chị hai ơi. Groene sokken. Ik kan beter met de sokken aan. Ja, die groene sokken. Oh, met een groene sok zeg. Die kleine voetjes, hé. Dan kunnen we die anders zal ik het pakken. Dan kon je het onder, want anders was het altijd vandoor. Zo, de sok aan. Sokken. Lekker sokjes. Een voetje. Lekker sokjes. Een voetje, kijk eens. Nou, wat is die voet hier nou? Wat is haar voet? Nou. Lekkere voet. Lekkere voet. Ja, nu dan? Ja, nee. Nee man, ja, niet goed dan. Michel, dat ziet er toch, hè? De hiel, die moet er van achter zitten. Ah, wie staat nog? Baby, hè? Baby? Em bé nè. Dat ding aan. Baby? Baby? Zusje? Oh, kijk eens hoe goed dat ze gaat, hè? Oh, wat kan ze toch mooi stappen, hè? Baby, kiss me. Een kusje aan baby. Ah, kusje, hè? Nou, lekker zacht kusje. Baby, hè? Baby, Baby, hè? baby, Baby? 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 Ja. Ông Mi kìa, ông Mi của ba kìa. Baby kìa. Come here. Turn, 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 turn. Berry. Berry. Chụp con bé này Mỹ. Con. Giúp cho ông Mi Quay nữa. qua đây đứng giống như mày. Berry. Đưa cho ông Mi. Đưa cho ông Mi á. Oh, ze is aan het lopen, hè, nu, hè? Ze heeft daar goede sokjes aan, dan kan ze lopen. Hè? Ze kan lopen. Berry. En ze is nothing, she is content and she sleep. And so she must grow up. Eat, sleep, eat, sleep. Berry. Hey, Aurora?